inmiddels nu lig ik nog lekker op de bank. En ik denk dat jullie allemaal gezellig nog met mij meedoen op deze zaterdagochtend. Maar dat gaat niet lang meer duren, want we gaan zo meteen beginnen met de kids workout. We gaan lekker ochtendgymnastiek doen zo meteen onder muziek. We gaan rekken en strekken. En aan het laatst doen we nog een leuk spelletje. Dat we gaan stilstaan als de muziek stopt. Dus als jullie zover zijn, kom lekker liggen. Maak jezelf een beetje klaar. Dan gaan we beginnen met de warming up. Ik zet de muziek alvast aan. Gaan we goed naar luisteren. Dus zorg dat je alvast een beetje uitrekt. Je benen. En luister goed naar de muziek. Dan gaan we zo beginnen. Als je wakker wordt, hey, niet zo stuk. Ja, heel stuk. Heel duf. Heb ik ook. In je bed is het kille kwart. De bank ook. Je uit, moet eruit. Ga eruit. Je benen raken de koude voet. Dat is heel koud. Je bed gedaan, dan ga je ook staan. Terwijl je aan gaat staan. Want je weet wat er nu komt. Zo, lekker uitrekken. Omhoog.
je nog een beetje uit. Zijkant nog een keer. Andere kant. Schud alles een beetje los. Je hoofd. Lekker alles los. Grote teen. Kan het niet zien in mijn schoen. Andere teen. Good morning. Hebben jullie wel eens last van de ochtendhumeur thuis? Ik ben niet zo'n ochtendpersoon. Ik ben benieuwd of jij dat wel bent. Oké, we zijn er bijna. Nog een keer dat armpje. Je andere arm. Want die heb je nodig voor het volgende liedje. Wat gaan we altijd doen als we wakker worden in de ochtend? Gaan we dan gelijk spelen? Of zullen we anders eerst even gaan douchen? Dat lijkt me ook verstandig. Douchen is wel heel belangrijk als je gelijk wakker bent natuurlijk. Dus, wat heb je nodig met douchen? Shampoo, misschien een beetje crème spoeling. Of een handdoek, dat is ook wel heel handig. Dus, pak een handdoek, hè? Dan zullen we elkaar straks gaan afdrogen. Jezelf, sorry. Dan gaan we beginnen met een liedje. Douchen. Je hebt de douche aan. Lekker warm. Niet te koud. Je zet de shampoo en de crème spoeling neer. Douchen. Douchen. Dan gaan we de douche staan. Lekker warm. Oh, wat een warme douche. Kunnen jullie ook zo goed dansen en zingen onder de douche? Oh, heerlijk. Voor de nat. Oh, lekker een haarlap maken. Douchen. Heerlijk. Daar word ik wel heel vrolijk van. Douchen. Oké, pak die shampoo. Doen we dat shampoo in dat haar. Wassen. Lekker. Ik ook. Van top tot teen. Helemaal nat. Spoelen het af. Ah, die shampoo eruit. Pak een handdoek. Afdrogen. Je rug. Je rug, je billen. Je dikke billen. Die benen. We gaan verder. Hou vol. Die voeten. Zo, je handdoek over die voeten. Die benen. Armen droog maken. Je gezicht achter je oren. Onder je ogen. Handdoek in dat haar. Maak het droog. En klaar. Wat doen we eigenlijk na het douchen? Ik denk iets van tanden poetsen. Dus pak je tandenborstel. Dan gaan we tanden poetsen. Luister goed naar die muziek. Poetsen. Poets je tanden. Altijd heel erg goed. Doe het dan pas daarop. Ook belangrijk. Je vinger, je hand, je elleboog. En volgens mij gaan we ook nog met heel het lichaam iets doen. Dus, zorg dat je genoeg ruimte hebt om je heen. De bank, als je moe bent, dat je kan neerploffen. Gaan we natuurlijk niet doen. Blijf staan.
We beginnen de zaterdag goed. Daar gaan we. Kennen jullie het? Zien jullie het? Kennen jullie het? Willen jullie het nog een keer doen? Yeah! Oké, okay, daar komt ie! Oké, okay, let op! Ik doe mijn vinger naar voren, doe mijn vinger naar achter, doe mijn vinger naar voren. Dus we moeten onszelf gaan vermaken. Huiswerk hebben we gelukkig niet aankomende weken. En na de vakantie gaan de meeste kinderen weer naar school. Ik ben heel benieuwd of jullie hier zin in hebben. Laat het even weten in de reacties en hoe jullie daar daartegen aankijken. En ik ben heel benieuwd hoe jullie de dagen nu gaan volmaken. Gaan jullie buiten spelen? Ook al regent het een beetje buiten. Of gaan jullie knutselen thuis, spelletjes doen? Laat mij het eens weten. En wat zou ik jullie heel graag willen doen in de kids workout? Dan kan ik daar rekening mee houden. Ik heb voor het volgende nummertje is ook een leuk liedje. Gaan we goed naar de muziek luisteren. We gaan dansen. We moeten op de grond gaan liggen. Dus zorg dat je genoeg ruimte hebt rondom je heen. Ik schuif de bank wat naar achter. Zorg dat de tafel weg is, de stoelen weg zijn. Zorg dat iedereen uit de weg is en vraag of de broertjes of zusjes, opa's en oma's gezellig meedoen. Als jullie zover zijn, kom lekker staan, dan gaan we beginnen. Benen omhoog, laat me staan. Ik heb mezelf een keertje in mijn mond.
goede warming up, hè? We zijn bijna klaar. Nu ons is in de kamer. Gaat dat even springen, let op. Oh nee. Spring op en neer. Op de grond. Fijn, ik ga binnen van het vallen. Weer. Dans lekker hoe jij dat zelf wil. Dit is een nieuw liedje. En op het moment dat ik een pauze zet, staan jullie allemaal stil. En wie er niet stil staat, die is af. Yes? Dan gaan we. Kom staan. Zorg weer voor genoeg ruimte. Vraag of je broertjes en zusjes allemaal gezellig meedoen. Dan gaan we beginnen. Soku, soku, bachi, bachi, soku, soku, via, via. Lekker dansen, hoe jij dat zelf wil. En luister goed naar de muziek. Soku, soku, bachi, bachi, soku, soku, via, via. Soku, bachi, soku, via, soku, bachi, via. Soku, soku, bachi, bachi, ja, ik zag jou stiekem bewegen. En jij stond heel stil, zag ik. Oké, maak je klaar, gaan we naar de volgende. Soku, via, via, soku, bachi, soku, via, soku, bachi, via. Soko bachi bachi soko soko via via soko bachi soko via soko bachi via soko soko bachi bachi soko soko via via soko bachi. Oh, deze hebben jullie heel goed gedaan. Jullie stonden allemaal helemaal stil. Stonden jullie broertjes en zusjes ook stil? Of papa en mama, opa's en oma's? Goed opletten, hè? Dan gaan we weer verder. Soko via soko bachi via. Je doet het met z'n allen nog helemaal alleen. Met z'n allen gezellig. Volgende week zijn we er weer. Dit is al een keer van de